Nee, blind. Kunnen de champagneflessen de ijskast alvast in? Zullen er vast in staan, maar ja, of ze eruit mogen, dat nog niet. Ja, jullie hebben wel een hele goede stap gemaakt nu, hè? Ja, we hebben vandaag 3 punten gepakt en dat moest gebeuren. En zo voelde het ook in de groep. En in dit soort wedstrijden zie je maar dat wij er toch vaak staan. Ja, precies, want jullie hebben eigenlijk na de winterstop van het linker rijtje bijna alle duels gewonnen. Alle wedstrijden tegen de grotere clubs gewonnen. Ja, deze wedstrijden brengen een bepaalde druk met zich mee. En iedereen was er vandaag al van bewust dat het moest gebeuren. En misschien ook dat de tegenstanders wat punten hebben laten liggen gisteren. Dus misschien dat extra motiveert ook. Ja. Is de 2-0 van Schöne in de 58e minuut een breekpunt in de wedstrijd? Ja, dat is wel een heerlijk moment. We begonnen toch goed na de rust en zetten ons wat onder druk. We kwamen niet echt aan voetballen toe. En eigenlijk na die goal begonnen wij weer te voetballen. En hebben ze eigenlijk weinig gecreëerd. En kregen wij meer ruimte voorin, omdat we natuurlijk moeten. Ja, en een schitterend goal van Bojan. En die hunkert daar al best wel lang naar. Ja, zeker. Mooi voor die jongen. Hij werkt er hard voor. En ik ben blij dat hij nu zijn goal opgemaakt. Hij had er al in gemaakt, maar zo mooi. Ja. Hoe is de stemming? Zijn jullie euforisch? De stemming is bij ons wel altijd goed. Maar hij zal nu wel zeer goed zijn aan de kleedkamer. Dus ik mis het. Ja. De directe concurrent Feyenoord, hè, die staat op 8 punten. Dus jullie worden dan kampioen thuis tegen Den Haag? We zullen eerst gewoon woensdag moeten winnen. En naar onszelf kijken. En dan zien we wel wanneer het gebeurt.